Friesktalige websiden kunnen van toons die ook in het Friesk voorlezen worden. En dat is vooral voor mensen die het net goed zien kennen een uitkomst. Maar dan moet de website maar er op het Friesk wel geschikt maken worden voor deze functie. Dat is nou mogelijk, maar ze neemt de plug-in. Al is die voor eerst ontwikkelen voor een vrij specifieke groep. Dit programma is in eerste ontwikkelen voor oerheden en onderwijsdoelen. En dat vatten we heel breed op. Dat zijn dus ook semi-oorheidsinstellingen die tegen gebruik van maken zullen. Particulieren die zullen contact opnemen met de Readspeaker of met de AVOEK. Als zij dit op haar computer hebben willen. De nieuwe functie is zond van de morgen na een druk op de knop door deputaire De Vries officieel beschikbaar. De vraag is wel wat er mij immers in Fries gebeurt. Had je regelmatig naar de door de computer genereerde stem jaren en denken dat het samat. Ik denk dat dat wel wat afvallen zal. Het is natuurlijk een kunststem, dus het is wat een monotone stem. We hebben wel bezocht om daar een protte rijstik in te brengen, met lijstekens en dat soort dingen meer. Tot antwoord. Ik weet niet of Koen het daarmee eens is.